Goedemorgen jongens, welkom bij een dagvlogje. Het is vandaag vrijdag en normaal werk ik altijd, maar mijn moeder, die kon niet. Dus ben ik vrij met de kids. Ze waren vanmorgen niet te doen. Dus ik dacht, let's go, we gaan erop uit. Ik heb dus lekkere boltekar gepakt, echt helemaal top. Ho, ik zal hem zo even aan jullie laten zien. Ben eerst naar het speeltuintje geweest en toen doorgelopen naar een ander speeltuintje. Daar hebben we zo'n waterding, zo'n waterput. Ideaal, kunnen ze lekker mee spelen. Dus daar zitten we nu. Ik dacht dat ik een grote handdoek mee heb genomen, maar ik heb echt een mega klein doekje meegenomen. Dus de kids zijn even lekker aan het spelen en ik zit hier lekker een beetje in de schaduw. Want ik had ook een lange jurk aangetrokken, maar het is dus helemaal niet zo koud. Het is super warm eigenlijk. Oh, ik zie nu niks. Mag, kan je me mama geven? Oh, nee. Nou, Jax heeft ook een appeltje. En Jax was gevallen. Dus die heeft een mooie pop. Nee, hoe heet dat? Peppa Pig sticker. Nou, en ik heb ze lekker even in een rompertje gedaan. Oh, Jax, jij gaat ervoor. Is het lekker? Jij gaat even wilde appels eten. Heerlijk. Jaxi, doe maar niet gekkie. Kun je toch niet eten? Die moet je eerst wassen. Ja, die moeten we eerst wassen. Nou, goed voor de weerstand dit. Mama. Misschien wel leuk om te vertellen. Ik ben sinds kort begonnen met mijn eigen onderneming. Dit had ik nog niet hier gedeeld. Wel op mijn socials. Maar ik dacht... Laat het hier ook nog even een keer vertellen. Maar ik ben orthomoleculair voedingscoach onder andere ook. Hier deed ik heel lang niks mee. Heb ik toen mijn opleiding weer in bijgeschoold. En nu ben ik weer gestart. En het is super leuk. Het heet Blom Voedingscoach. Dus je kan het volgen. Of je kan het ook via mijn eigen social media kanaal Carlijn Blom. Kan je het vinden. Als je informatie wilt hebben, stuur me gerust een DM. Dan kan ik je daarmee helpen. En ik focus me dus echt op levend bloedanalyse. Dus dat is echt kijken naar je rode bloedcellen en je witte bloedcellen. En op basis daarvan een analyse maken. Daarnaast kijk ik echt naar de hormonen in het lichaam. Dus welke zijn uit balans? Wat zijn je hormonale klachten? Hoe kunnen we zorgen dat we daar weer een plan voor gaan maken? Zodat jij fijn in je lijf zit. Denk aan schildklierproblemen, aan migraine, aan PCOS. Denk aan menstruatiecyclussen die niet goed lopen. Eigenlijk allemaal dat soort dingen. Acne, rosacea. Ik kan nog even doorgaan. Heel veel dus. Dus als je niet lekker in je lijf zit en je denkt van... joh, ik ben echt hormonaal helemaal uit balans, dan ben ik er. Dus mocht je het leuk vinden, kan je altijd even meer informatie op mijn socials vinden. Mijn website is nog in de maak. Maar dan weten jullie dat. En dat heb ik dus gisteravond nog gedaan. Ik had een hele leuke klant. En daar ben ik nog een tijdje mee bezig geweest. Ik doe dit naast mijn huidige job nu. Dus het is even extra. Ik ben eigenlijk elke avond bezig geweest om alle dossiers in orde te maken. Om te zorgen dat ik alle informatie voor de klant goed heb. Zodat ik echt zoveel mogelijk je op weg kan helpen. Superleuk. Dus ik vind het eigenlijk heel chill dat ik nu een dag vrij ben. Extra, zodat ik gewoon ook even kan ontspannen. En morgen gaan we naar het strand, jongens. Want het wordt echt 32 graden hier. Mama, kan je niet voorstellen. Waterpompen? Ja, ik ga waterpompen. Hier liggen de bomen nog allemaal om me heen van de storm. Het heeft in Noord-Holland mega gestormd. Overal liggen bomen. Echt niet normaal. Ik zal het nog even laten zien en dan ga ik weer spelen. Kijk, dat is gewoon een boom, hè, jongens. Nou ja, en zo ligt er nog heel veel. Ja. Ik weet wel hoe ik voortaan boodschap ga doen, jongens. Voor de kleine dingen, want daar is deze bak echt ideaal voor. Ik gebruik er niet zo heel veel. Maar ze blijven er allebei gewoon in zitten. Het scheelt mij heel veel tijd en frustratie. Ik heb de deur nog ineens open. Of we zijn alweer met het waterbed bezig. En nou ben ik net naar de winkel geweest. Om van alles voor vanavond te halen. Inclusief dus de boodschappen. Voor vanavond, voor de barbecue. Ben ik toch de broodjes voor morgen vergeten. Ik ga echt niet weer terug. Ik ben gisteren naar de winkel geweest. Vandaag naar de winkel geweest. Ik weet niet hoe het met jullie zit. Maar
Je boodschappenrekening die blijft maar gaan. Nou, kindjes, we gaan naar bed. June slaapt nog 1,5 uur tussen de middag. En Jax, die slaapt echt nog wel langer, want die heeft dus geen ochtend... Oh, kom maar, gaan we lopen. Die heeft geen ochtendslaapje meer. Dus die krijgt nu nog wel een flesje. We zijn van de potvoeding af. En hij heeft nu met rijstmelk, maar daar ben ik niet zo fijn van. Omdat er best wel veel suiker in zit. Dus ik ga nog even zoeken naar een andere optie. Ik had eerst havermelk voor doen. Maar daar zit ook heel veel suiker in. Dus even kijken. Ze liggen lekker op bed. En ik ga even eten. Nou ben ik altijd zo iemand die dan heel slecht zorgt voor zichzelf. Dus ik heb gisteren dit gemaakt. Het ziet er eigenlijk echt niet uit. Het is banaan. Dat was ook misschien niet heel slim van mij. Met ananas. Ik ga het even proeven. Maar het ziet er echt heel smerig uit. Is niet smerig. Het ziet er erg uit dan het is. Ik heb er chiazaad doorheen gedaan. Wat honing, ananas en banaan. En ik ga nu wat fruit op doen. En dat ga ik even in het zonnetje eten. Ik had ook nog een bananenbroodje gebakken. Deze. Eerste keer zonder ei. Is eigenlijk hartstikke goed gelukt. En iedereen lust hem. Dus dat is ook top. Ik bedacht me dat ik dus ook nog gembersoortjes gemaakt had. En die doe ik dan altijd even in zo'n klein glaasje. Valt mee. Ik vind het dus altijd een beetje lastig. Als de kinderen slapen, denk ik, oké, wat ga ik doen? Ik wil opruimen, ik wil het huis schoonmaken, ik wil stofzuigen. Ik wil eigenlijk ook de was doen. Ik wil eigenlijk ook in de zon zitten. Ik wil nog wat voor werk doen. Ik krijg er altijd een beetje keuzestress van. Zelfs als ik dus nu gewoon deze week 4 dagen vrij ben. Ik heb gisteravond al wel gewerkt, dat had ik al verteld. Maar ik zie allemaal dingen die ik eigenlijk wil doen. Maar goed, ik ga gewoon... Ik probeer een beetje meer bij mijn gevoel te blijven. Dus ik ga nu gewoon lekker chill opruimen. En chill mijn ding doen in plaats van helemaal... Oh, er zit een bij binnen. Helemaal gestrest zijn. Nou, de kindjes liggen nog lekker te slapen. En ik dacht, weet je... Ik maak gewoon even lekker een salade. In plaats van die chia smoothie, want dat was niet genoeg. Dus... Heb ik dit. En ik ga gewoon even zitten. En even rustig eten. Oh, hij is trouwens met geitenkaas, komkommer, tomaat, pasta, pompoenpitten, olijfjes, rucola, geitenkaas met spek en balsamico en zongedroogde tomaten. Jongens, ik ben net gebeld door Tim en we mogen onze nieuwe biest ophalen. En daar waren we op aan het wachten, want die moest besteld worden. En dan gaan we hem zo halen. Tim had mij straks opgereden met de kindje erheen. En dan krijgen we ook nog een uitleg hoe die werkt. En dan hebben we weer een bakfiets. Oh, zo'n zin in. Zo lekker met de kindjes. En helemaal met dit weer, dan kunnen we morgen lekker op de fiets naar het strand. Dus helemaal lekker. Zo blij mee. Kindjes zijn lekker aan het buitenspelen. Zijn allebei weer wakker. Ik doe nog mega kort geslapen. Ik heb in de tussentijd nog wat campagnes opgenomen. En dan ga ik dat later wel editen. Ik heb ook nog allemaal pakketten binnengekregen. Maar ik heb er even geen tijd en energie voor. Om dat nu ook nog allemaal te gaan uitpakken. Dus ik ga even snel alles klaarmaken. Snel. Rustig alles klaarmaken. Kindjes kunnen nog even lekker spelen. Ga ik nog wat eten geven. En dan gaan we fiets halen. Wat ben je aan het doen? Jaxie? Stiekem uit. Hou je niet van zon? Nee. Waarom niet? Ja, waarom moet ik de zon op de zee? Hé? Hey. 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 Okay. Hey.
Kijk, deze hoe niet je Elmer is. Zie je dat? Ja.